En als hij bij ons op bezoek was, waren wij altijd aan het tekenen met z'n tweeën. Dit is Leons de Buck uit Westdorpen. Hij werkte bij de Suikerunie in Stad van Gent, maar in zijn vrije tijd was hij altijd bezig met schilderen. Zijn kleinzoon Peter van Kouteren was dol op zijn opa. Hij had zijn ateliertje achter in de tuin in een klein schuurtje. En daar was hij altijd wel te vinden. Hij is in 2000 overleden. Maar hij heeft een heel groot oeuvre nagelaten. Het meeste daarvan is nog in het bezit van onze familie. En het idee ontstond om als soort eerbetoon aan het werk, het oeuvre van mijn opa, om een soort overzichtstentoonstelling te organiseren. En die gaat zondag 14 juni van start in de Kirke in Westdorpen. Wij namen tijdens het inrichten van de expositie alvast een kijkje. Een bijzonder werk van hem is ook een heel vroeg werk uit 1940, waarin hij met potloodtekening weergegeven heeft de verwoesting van deze kerk te Westdorpen. En dat hangt dus hier in het museum Oud-Westdorpen. Landschappen, bloemen, stillevens. Leons haalde zijn inspiratie vooral uit de natuur. Al zijn vrije tijd ging op aan het schilderen. En was hij niet thuis in zijn ateliertje aan het schilderen, dan ging hij op zijn fiets de polders in om met zijn schetsboekje studietjes te maken. Hij schreef dan ook de kleuren erbij met potlood. En thuis werkte hij het schetsje dan uit in schilderijen. En hij maakte altijd met potloodje op zo'n grijs klapblokje altijd aantekeningen. Hij schreef alles op. En nu staan de vele tientallen werken van Leons de Buck dus uitgestald in de Kirke. De expositie mag hier 3 maanden blijven hangen. Maar het is niet zo dat het elke dag geopend is. Tijdens de kermis op Westdorpen zal het geopend zijn. En ook tijdens het monumentenweekend, de tweede week van september. En in combinatie met het museum Oud-Westdorpen hier, wat hier ook gevestigd is in de Kirke, kunnen mensen ook op afspraak de tentoonstelling komen bezoeken.